kanten. Kan Wopke blijven of toch niet? Morgen houdt het CDA opnieuw een crisisberaad om te kijken hoe het allemaal verder moet. Merel, is het uur geslagen voor Hoekstra? Wat denk jij? Nou, de crisisberaad, we mogen het allemaal liever niet zo noemen. Nee. Verenigingsraad, ze zijn het allemaal toch een beetje aan het downplayen. Theekrantje dan? Theekrantje, verenigingsraad, maar dan nu fysiek. Een vergadering die al heel lang gepland stond. Ja, nee. Dat ze hebben niet. Het wel vorige week, na de digitale bijeenkomst die ze vorige week al hadden, hebben ze dit nu gepland. Dit ligt wel morgen op tafel. De Tweede Kamerfractie en bijvoorbeeld de voorzitter van het CDA zegt, nee, Wopke kan gewoon blijven. Wopke Hoekstra heeft dat zelf ook gezegd, dat hij blijft, ondanks een nederlaag. Ja, in hele duidelijke bewoording. Kijk maar. Ja, daar ligt voor mij ook een grote verantwoordelijkheid. Samen met het CDA, maar overigens ook met andere collega's in het kabinet, om daar consequenties uit te trekken. En je kan dus niet zomaar door. Maar nogmaals, ik heb natuurlijk niet nu... U kan niet zomaar door, bedoelt u? Nee, we kunnen niet op deze manier zomaar door. Ik ben zelf vol gemotiveerd, heb ik ook gisteren en eergisteren gezegd tegen u en de collega's, om dat te doen namens het CDA. Maar in een democratie, in een staatsvorm die democratie heet, kan je niet... dan doen alsof er niks gebeurd is. Nee, maar wat zegt hij nou eigenlijk precies? Ja, dat was mijn collega Hanna Warnar die hier even een hele scherpe opmerking naar hem maakt. Nou, wat hij hier zegt is eigenlijk gewoon gebaseerd op de uitslag... zoals we hem hebben gezien vorige week... kunnen we niet zomaar start doorgaan nu. Dus er moet beweging komen in dat stikstofbeleid. Ja, dat zijn altijd van die containerbegrippen. Dan moet iets veranderen. We moeten het anders doen. Ja, nou, zij willen nu ook echt kijken naar die 2030. Moet je dat misschien niet toch 2035 houden, zoals het nu in de wet staat... En moeten we toch niet gaan kijken naar dat verplicht onteigenen van de boeren? Of we daar misschien toch van af moeten zien? Maar dat zal betekenen dat D66 moet gaan bewegen. Wat ze vooralsnog niet willen doen. Want hiermee breek je eigenlijk gewoon het coalitieakkoord... wat je anderhalf jaar geleden met elkaar hebt gesloten open. Dus dat wordt nog heel spannend. En er zijn mensen die wel zeggen... Wopke Hoekstra is niet meer de man die het CDA kan redden. Wie wel? De Tweede Kamerfractie heeft dat dus nu gezegd. De voorzitter... wie zou, als hij dat niet meer doet, wie zou dat dan moeten worden? Ja, en dat is een hele goede vraag. Moet je dan tussentijds misschien een interim fractievoorzitter... Hè, want Pieter Heerma, die er nu zit, daar zijn mensen ook niet per se van overtuigd... dat dat degene is die het CDA erbovenop kan helpen. Ik weet niet of je het wil, maar ik vind Dirk Boswijk wel een goeie. Ja, en waarom vind je dat een goeie? Omdat die met name in dat stikstofdebat probeert om het zo goed mogelijk te regelen voor zijn achterban. Dus hij zegt van, we hebben die afspraken gemaakt. Ik wil er liever ook onderuit, zeker na deze uitslag. Maar hij loopt ook niet weg voor het feit dat er wel iets moet gebeuren. En hij geeft een heel reëel verhaal. Hij is trouwens ook verantwoordelijk voor het hele Oekraïne-dossier. Dus op beide dossiers is hij heel uitgesproken. Zo iemand zou misschien die kar weer kunnen trekken. Want kijk, het lastige is natuurlijk, denk ik... het CDA zit in een existentiële crisis. Hè? Waar staan we als partij nog voor? En dat is niet alleen... Kijk, als leider ben je ook er voor de verkoop. Dus je moet die partij een beetje smoel geven. Maar het gaat nu ook echt ergens over. Namelijk over die hele grote achterban van die club. En als je dan in de problemen zit zoals het CDA zit... en jij bent zelf verantwoordelijk voor al die problemen... maar je bent als minister ook nog eens heel vaak in het buitenland... Ja, dan lijkt me dat een lastige opgave. Dus dan zul je moeten kiezen. Of ik wil die partij leiden... of ik blijf minister van Buitenlandse Zaken. Dat is nu ook een vraag. Moet u niet uit het kabinet... stap als minister en terug naar de Tweede Kamerfractievoorzitter. Hij werd net getiteld leider CDA, maar ook minister van Buitenlandse Zaken. Wat op zich al heel ingewikkelde combinatie. Ik denk dat ze misschien, als er ooit weer Tweede Kamerverkiezingen komen... nu of later, dat ze dat misschien nooit meer zullen doen. Nee. Want we zien allemaal hoe lastig het is als je als partijleider ook minister bent. Want dan kun je geen kleur op de wangen krijgen. En als je dat wel doet... dan ga je weer tegen kabinetsbeleid in. En maar morgen ligt op tafel, kan Wopke Hoekstra nog aanblijven als leider? Nou, een groot deel van de fractie en het bestuur zegt dus van wel. Maar er zijn in de provincies en ook partijprominenten die zeggen... nou, we weten het nog. Ja, ook hij geeft toch geen smoel aan? Nee, hij geeft toch geen smoel aan zijn partij? Jij bent geen fan, hè, van Nee, Wopke? Ik ben geen fan. Weet je wat het was toen hij op een gegeven moment had geïnvesteerd... in de Britse Maagdeneilanden? Had hij daar zo'n brievenbusfirma? Mm-hmm. En daar investeerde hij in. En toen een week voordat hij minister werd, heeft hij dat dan van de hand gedaan. En toen dacht ik bij mezelf, jij bent een glupo, dacht ik toen. Glupo. Ja, dat zeggen wij in Rotterdam, zeggen we dan. Dan ben je een glupo. Ja. Weet je, echt zo'n maar, is, maar is het niet veel essentiëler in de discussie of het CDA luistert naar de achterban? Ja. Of in de coalitie wil, of ze wel of niet in de coalitie willen blijven? Is dat niet de discrepantie? Als ze naar de achterban luisteren,
denk ik dat ze op een gegeven moment moeten zeggen toedeloki. Nou, dat ligt er dus aan of D66 gaat bewegen. Als D66 niet meer gaat bewegen... D66 gaat niet bewegen. Dat is de vraag. Want ik raad ze aan om niet te bewegen. Nee, maar als het CDA de stekker eruit trekt... dan gaat D66 krijgt ook lang niet zoveel zetels als dat ze nu hebben. En dan hebben ze lang niet meer het klimaatbeleid... wat ze nu wel voor elkaar hebben gekregen. Dus zij hebben ook een belang bij dit kabinet stand houden. Mm-hmm. Dus als zij wel gaan bewegen... dan zou CDA nog kunnen zeggen... we hebben naar de achterman geluisterd. En we doen bij de wijn. Maar als dat niet gebeurt inderdaad... dan ligt meer dan ooit de vraag op tafel... kunnen wij nog in dit kabinet blijven zitten? Jongens, Tom zit al de hele tijd te wachten... totdat we nou eens eindelijk...